plezier. Vandaag live vanuit Riley's brein. Laat je horen! Yay. Verdriet is in de house! Net als moeder! Laat mij even! Jongens, we moeten ons bitje nog indoen. Angst. Nee, die is niet van ons. Afkeer. Grote aanwinst voor ons team. Ons kleine meisje wordt al zo groot. Sorry. Er kan weinig meer misgaan van. Hallo. Ik ben onzekerheid. Waar kan ik mijn spullen laten? Een nieuwe emotie. Oh nee, sorry. We wilden een goede eerste indruk maken. Wat bedoel je met we? Ik ben jaloezie. Oh, wat een mooi haar. Oh nee, dat dacht ik niet. Dat is ennui. Wat? Dat is een soort van verveling. Hoe heet jij, grote vriend? Dat is verlegenheid. Welkom in het hoofdkwartier, verlegenheid. Oh, doen we een box? Nee. Nee, doen we het zo? Jij hebt best wel zweethandjes, hè, vriend? Luister, ieder heeft een eigen taak. Ik maak plannen voor de toekomst. Hé, kom je bij ons zitten? Die meiden zijn zo cool. Maar nu niet vergeten reageren. Laat mij maar. Plezier. Luister even, misschien kan ik beter... Dank je, niet nu. Oh, yeah, yeah. Dat achtervolgt ons vast niet ons hele leven. Verandering kan eng zijn. We gaan ervoor. Hey, Riley. Zonder nieuwe vriendinnen staan we er alleen voor op de nieuwe school. Vaarwel oud, hallo nieuw. Riley's leven vraagt subtielere emoties dan alleen jullie. Je kunt ons niet wegstoppen. We zijn onderdrukte emoties. Laat operatie Nieuwe Riley beginnen. Heb je nog niet ingepakt? Ik ben zo erg. Nou, dat wordt hem dus de komende 10 jaar. Kom mee. Riley heeft ons nodig. Heb ik jou ooit iets doms laten doen? Best wel vaak. Sarcasme-kloof. Sarcasme-kloof? Wow, hebben wij een geluk dat we jullie tegenkomen? Wow, hebben wij een geluk dat we jullie tegenkomen? Wauw, die gasten zijn gek. Wauw, die gasten zijn gek.